De vrouw zei: dokter, ik wil een kind. Nou, dan vullen we de formulier er even in. Het een jonkje of een meisje? Doe maar een jonkje, dokter, dat is een mooi begin. Dan hier een vraag over de lengte. Hij mag beslist niet groter worden dan mijn man. En graag mijn haar, maar niet mijn ogen. Liefst veel mijn oren, dokter, als het even kan. Ja, natuurlijk, beste vrouw, dat maken we even gauw een beetje prutsen met het DNA. Zelfs de grootste crimineel krijgt nou een kind als een juweel. Alle abnormale genen gaan eraan. En dokter Kenny, minister Wurm. En het spijt me vrouw, van is geen verlet. Je kan kiezen, het is een lijst hier. Ja, dat is wat onze samenleving nodig heeft. Ja, natuurlijk, beste vrouw, dat maken we even gauw een beetje prutsen met het DNA. Zelfs de grootste crimineel krijgt nou een kind als een juweel. Alle abnormale genen gaan eraan. En dokter, dan nog één verzoekje. Mag je ook een heel klein beetje vrije wil? Het spijt me echt, vrouw, dat is streng verboden. Omdat het dan wel weer zo'n dwarskop is. Ja, natuurlijk, beste vrouw, dat maken we even gauw een beetje prutsen met het DNA. Zelfs de grootste crimineel krijgt nou een kind als een juweel. Alle abnormale genen gaan eraan. Ja, natuurlijk, beste vrouw, dat maken we even gauw een beetje prutsen met het DNA. Zelfs de grootste crimineel krijgt nou een kind als een juweel. Alle abnormale genen gaan eraan.